Wij vragen entree omdat wij de afgelopen twee edities hebben we zeer slecht weer gehad. Waardoor onze baromzet wat minder is geworden dan de jaar voorheen. Voor de vrijwilligers van Schollepop is het tijd voor de laatste loodjes. Dit weekend staat het Zuiderstrand namelijk weer twee dagen in het teken van nationale en internationale muziek. Vrijdag hebben wij hier het Hollands Feest aan Zee, de tweede editie. En zaterdag gaat hier op dit mooie stukje strand het 23e editie van Schollepop plaatsvinden. Toiletje voor de VIP's, hè? Voor de VIP's. Voor de VIP's, ja. Tijdens het opbouwen van het festivalterrein zijn de vrijwilligers deze week regelmatig overvallen door flink wat regen en wind. De regenachtige omstandigheden kwamen ook al voorbij tijdens eerdere edities van de evenementen. Waardoor de organisatie genoodzaakt is om dit jaar een kleine bijdrage te vragen. Wij vragen entree omdat wij de afgelopen twee edities hebben we zeer slecht weer gehad. Waardoor onze baromzet wat minder is geworden dan de jaar voorheen. En om zo te doen is er een gat in de begroting gekomen. En we hebben dit jaar iets minder her en der wat subsidies weten te bemachtigen. En zodoende vragen wij 3 euro entree. Maar het draait natuurlijk om de muziek. Zo staan vrijdag onder andere Anita Meijer, Samantha Steenwijk en Mike Petersen op het programma. Zaterdag komen verschillende acts als Nona, Snelle en Eut naar Scheveningen. Het hoogtepunt van mij gaat denk ik worden de ene laatste band, dat is Van den Berg Moonkings. Met Ad van den Berg als gitarist. Wereldberoemd over heel de wereld. Gouden platen gehaald met de Whitesnake en zijn Van den Berg. Ik heb gehoord dat er voor Schollepop ook nog een verrassing op het programma staat. Dat klopt. Zoals elk jaar vliegen er hier een heel veel meeuwen rond. Maar wij dachten, misschien is het ook wel leuk om een paar kraaien in de vorm van een band te laten komen hier zo naar het strand. Dus die gaan in de loop van de avond misschien nog ergens her en der een acte présence geven. Nog meer vogels op het strand? Ja, vreemde vogels.